Wielrenner Wout Poels uit Blitterswijk zit weer op de fiets. Na een heftig seizoen is hij zo ver hersteld dat hij afgelopen zaterdag kon meedoen aan de Henk Poels Memorial. Een fietstocht ter nagedachtenis aan zijn vader en tevens het begin van de Wout Poels Fanclubdag. Het was nog erg koud die zaterdagochtend, maar tegen 10:30 stonden er toch meer dan 50 renners klaar die samen met Wout werden weggetoeterd door moeder Willemien Poels voor de ruim 50 kilometer lange fietstocht. Oké, daar gaan we dan. Veel plezier allemaal. Het is voor Wout een van de eerste ritten in groepsverband na een bewogen seizoen. En hij doet het daarom rustig aan. Ja, vandaag een beetje koud zo vroeg op de morgen, maar wel heel lekker om te mogen doen. Hoe gaat het met je comeback? Ja, gaat wel goed. Rustig aan het trainen, rustig aan opbouwen. En we hebben nog heel de winter, maar het voelt alweer wat beter allemaal aan. Het zijn roerige tijden voor de wielrenners en de wielrensport na de perikelen rond de Amerikaan Lance Armstrong. Toch heeft Poels daar weinig last van. Nou ja, je leest en hoort er wel veel over, maar ik hou me niet al te veel mee bezig. Ik ben nou meer bezig met mijn eigen herstel eigenlijk. Naast alle negatieve publiciteit rondom het schandaal ziet Poels toch ook de voordelen ervan. Nou ja, het is natuurlijk niet echt positief wat er nou allemaal aan de hand is, maar het is natuurlijk wel goed dat de rode appels eruit gaan. En dat we met een frisse start weer verder kunnen gaan. En ook de fanclubdag begon dus zaterdag met een frisse start. Het bleke zonnetje kon een temperatuur van net boven nul maar moeilijk verdrijven. Voor sommige deelnemers aan de fietstocht was het een voorproefje voor de winter. Ja, met het oog op het schaatsseizoen wat er weer aan zit te komen, moeten we natuurlijk trainen en moeten we weer volop klaar zijn voor de winter. Dat ja, als het weer gaat gebeuren, dat we in ieder geval de conditie hebben om mee te doen. Dus het wordt een hele leuke dag, denk ik. Ja. Meneer, waarom bent u nou hier naartoe gekomen vandaag? Omdat ik Wout Poels enorm bewonder en ik ben bij de fanclub. Dus even een hartje onder de riem steken. En dat gedoe met Lance Armstrong heeft geen enkele invloed erop? Nee, er stond voor mij al vast dat hij dat gebruikt had. Ja, ik vind het een beetje doorgeslagen, want ze gaan de laatste tijd wel oude koeien uit de sloot halen. We moeten een keer een schoon schip maken en dan met een schone lei beginnen. En wat geweest is geweest. Heb je wat dat betreft altijd nog vertrouwen in Wout dat hij nog schoon rijdt? Ja, ik wel. Misschien is het wel de enige, wie zal het zeggen. Oh, ik hou van Wout omdat hij uit zijn dorp komt. Hij komt uit zijn dorp, hè. En dat zijn de gewone mensen gewoonlijk, hè. Peter Winnen was ook een gewoon iemand, hè. En Wout is precies hetzelfde eigenlijk, hè. En blijft hij ook gewoon of blijft dat zo totdat hij de Tour... Tot nog toe wel. ik rijd voor het tweede jaar volgwagen en hij is nog gewoon dus. De fanclubdag met alle activiteiten werd weer een groot succes. Maar of er nog nieuwe namen zullen opduiken in navolging van Peter en Wout, blijft afwachten. En voel je je dan een beetje in je benen? Ja, zwaar. Hoe ver moet je nog? 300 meter. Ga je winnen? Nee. Misschien. Doe je best. Ja. Deze week staat in het teken van het 10e Nationaal Schoolontbijt. Ruim 500.000 kinderen ontbijten samen op zo'n 2500 basisscholen in het hele land. Op basisschool De Keg in Venray werd door alle leerlingen vanochtend ook gezamenlijk ontbeten. Deze school doet elk jaar mee aan het schoolontbijt om nog eens de nadruk te leggen op het feit dat een ontbijt de beste start van de dag is. Nou, wij vinden het heel erg belangrijk dat kinderen beseffen hoe goed en hoe belangrijk een goed ontbijt 's morgens is. Want we merken in dit jachtige leven dat het er nog alles bij inschiet. En dat er vaak ook wel geconcludeerd wordt dat het zo vaak niet zal lopen. Maar wij realiseren ons dat je lichaam heeft toch een hele nacht zonder enige vorm van energiebevoorrading gedaan. En je begint dan weer aan een nieuwe dag. En als je daar toch wat goede voedingsstoffen voor inneemt, dan scheelt dat een heleboel aan energie. En dat scheelt ook een heleboel aan concentratievermogen. En ik hoef niet uit te leggen natuurlijk dat een goede concentratie op een school heel erg belangrijk is. Maar dat geldt natuurlijk overal in het leven. Zijn er nog veel kinderen die niet ontbijten? Die zijn er best wel. Ik vind dat het op onze school gelukkig erg meevalt. Maar je hoort het toch nog regelmatig dat het er niet van is gekomen. Of dat het heel gehaast en heel jachtig even snel naar binnen gewerkt wordt, omdat we anders te laat komen.
Maar vandaag werd er juist uitgebreid de tijd genomen om goed te ontbijten. Er stonden broodjes, krentenbollen en verschillende soorten beleg op tafel. De kinderen vonden het lekker en vooral gezellig. Want met je klasgenoten 's ochtends een boterham eten is toch anders dan in je eentje voordat je naar school gaat. Ja, ik vind het wel leuk om hier ook eens te ontbijten, want normaal doe je dat thuis. Ja, wel leuk en lekker. Ja, is wel leuk en apart. Ontbijt je thuis altijd? Ja, altijd. Ja. Wat eet je dan? Muesli, altijd. Weet je waarom het zo belangrijk is om te ontbijten? Ja, daar word je sterk van en een goeie. Ja, want dat is het belangrijkste maal van de dag en je krijgt dan weer energie. Na het ontbijt hadden de kinderen dus genoeg energie om deze dag weer goed op te letten tijdens de lessen. Met speciaal lesmateriaal krijgen de basisschoolleerlingen deze week nog meer informatie over het belang van een goed ontbijt. Martijn Merken is terug in Nederland na zijn avontuur in Vietnam. De taekwondoka van de Venrayse vereniging Tong Il werd vierde op de wereldkampioenschappen voor militairen. Deze week trainde Martijn weer voor het eerst bij de vereniging. Met een jetlag en de kou was het weer even wennen om terug in Nederland te zijn. Ondanks het feit dat hij net naast een bronzen medaille greep, is de Venraynaar tevreden met zijn prestatie. Uiteindelijk ja, absoluut wel. Ik kan niks anders zeggen dan met de voorbereiding en toch de blessures van tevoren, dat dit eigenlijk bijna het meest haalbare was. Natuurlijk nog niet helemaal, want ja, de derde plek die was wel heel erg dichtbij en dat is toch een beetje zuur natuurlijk. En die bronzen medaille was inderdaad dichtbij. In de halve finale verloor Merken de partij met 14-0 tegen de uiteindelijke wereldkampioen. In de strijd om het brons trof Merken Rivas Carlos uit Venezuela. Carlos won deze wedstrijd met een nipt verschil. Nou, bij taekwondo werken we natuurlijk met wat puntensystemen. De stand was in eerste instantie 8-7. Voor lichaamstreffers worden de punten geregistreerd middels een automatisch systeem. Maar voor hoofdtreffers worden die nog steeds via scheidsrechters gejureerd. En in de laatste paar seconden maak ik nog een hoofdtreffer. Die werd alleen niet toegekend door de scheidsrechters. En dat was best wel zuur. Toch kijkt Martijn terug op een mooie ervaring en goed WK. Merken begint weer aan een frisse start en traint nu voor het landelijk kampioenschap dat in 2013 op het programma staat. Nou, ik hoop volgend jaar gewoon lekker met NK mee te kunnen doen. Het grootste nadeel is dat het militaire equipe taekwondo ophoudt te bestaan. Bezuinigingen natuurlijk ook, dat is natuurlijk door heel Nederland wel het probleem. Dus we gaan lekker bij de club trainen en we gaan lekker nationaal en eventueel internationaal wel wat wedstrijden draaien. Venray zit vol van kunst en cultuur en dat komt omdat vele mensen zich daarvoor inzetten. Om deze mensen een hart onder de riem te steken en ze te motiveren, reikt de stichting Zilveren Zwaantje jaarlijks een onderscheiding uit. Deze keer gebeurde dat in het theehuis van het Oda-park. Dit jaar is de gelukkige ontvanger van de bijzondere onderscheiding Frank Nelissen. Dames en heren, Frank Nelissen. Als we praten over kunst en cultuur hebben we het in eerste instantie over vrijwilligers. Maar met vrijwilligers kom je er niet. Je hebt ook mensen nodig, bedrijven nodig, personen nodig die dat ook ondersteunen, organisatorisch en financieel. En dat wordt alleen maar nog belangrijker omdat de overheid een terugtrekkende beweging maakt wat betreft subsidies en dergelijke. Nou ja, Frank is zo iemand die werkt van achter de schermen, organisatorisch en hij ondersteunt financieel. En dat hebben we heel hard nodig in Venray. De stichting Zilveren Zwaantje probeert om met die onderscheiding mensen te stimuleren om zich in te zetten voor kunst en cultuur. Ja, het Zilveren Zwaantje is, dacht ik, ongeveer 20 jaar geleden ontstaan door een groepje mensen die in het Zwaantje, restaurant De Zwaantje zaten. Onder andere Wim Thomas, onze voorzitter. En die zei, goh, we moeten iets doen aan mensen die zich zeer verdienstig maken op het gebied van kunst en cultuur. Want die mensen moeten herkenbaar worden, want het moet gestimuleerd worden. En misschien kan een onderscheiding extra aandacht vragen voor die mensen die zich bijzonder inzetten voor kunst en cultuur in Venray. Het Zilveren Zwaantje wordt al zo'n 20 jaar uitgereikt. Maar toch heeft de stichting weinig moeite met het vinden van nieuwe kandidaten. Want je ziet toch
in de loop der tijd weer nieuwe mensen opstaan die toch zich helemaal geven aan kunst en cultuur. En Venray is groter geworden. We hebben wat gemeentes erbij gekeken. Vorige keer hadden we iemand uit IJsselstein. En we zoeken ook richting Blitterswijk mensen die zich verdienstelijk maken. Dus er is nog een werkterrein ten over. Ondanks het beleid van de nieuwe regering en de minimalisering van gemeentelijke bijdragen in kunst en cultuur is de stichting niet bang voor de toekomst. Zeker weten, want daar staat weer heel veel kunst- en cultuuractiviteiten op stapel. En ik moet zeggen, Venray en omstreken is nog een goede uitzondering op gebied van kunst en cultuur. Want als u kijkt van wat er allemaal nog mogelijk is en wat ook de gemeente aan toe bijdraagt binnen hun kunnen. Als je dat vergelijkt bijvoorbeeld met Venlo, dan is Venray steekt kop en schouders erbovenuit. En dan de persoon waar het allemaal om draaide die avond. Hij had er liever niet gestaan en wil niet op een voetstuk worden geplaatst. Maar gelukkig voelde hij zich niet alleen. Wat ik wel heb, dat vind ik gewoon heel leuk, dat er vanavond een hele hoop mensen zijn die zich allemaal bezighouden met de cultuur. Mensen zouden zich moeten realiseren wat de maatschappij is zonder vrijwilligers. Dat bestaat gewoon niet. Je zou haast kunnen zeggen, dat is een industrie op zich. Er zijn duizenden mensen in Venray elke week bezig met recreatie, met cultuur, volledig onbaatzuchtig. En daar zouden ze heel veel aandacht aan moeten geven. En ik vind dat de gemeente, wat ik straks ook zei, die zou dat beter moeten faciliteren. En daar hebben de bezuinigingen van gemeenten natuurlijk alles mee te maken. Maar gelukkig zijn er ook enkele positieve geluiden te horen. Het enige wat ik kan zeggen is dat we hebben natuurlijk hier net het manifestatie Mindmap gehad. Als je dan ziet dat 6 maanden lang 120, 130 vrijwilligers dit allemaal gedaan hebben, waar de gemeente ook zijn nek heeft uitgestoken door een groot bedrag beschikbaar te stellen en mee te organiseren. Dat is natuurlijk fantastisch dat je in een gemeente als Venray dit mogelijk is. En dat is best een compliment waard.